Omke Oele. Omke Oele zit het liefste thuis. Lekker, veilig in zijn eigen binnen. Hij houdt net van drokte. En is ijs overal benauwd voor. Zeg maar. Hier zit Omke Oele alle dagen tuiken in een stoel. Rustig lezen in een boek, dat jouwt hem een goed gevoel. Hij dwaat net naar te fietsen. Nee, haast mat ik nog in de wien. En ek mijn Rijn bleef er binnen. Ja, dadelijk slacht de wereldjocht in. Olle komt net van de palen. Alles skitter uit de wei. Hij belibbert in zijn beem, hield dit weer dezelfde dag. Ja, jo spreken mij Oele. Ja, hoi. Maar mij, die zus. Ik zit eens wat aan. Ze binnen mij nedig op het werk en nou ja, zo'n stoel passen wel op mijn zoon. Oele schrikt en krijgt de kriebels. Oh, nee. Neefke heb je hoorde verlier. Die droktemakker. Ja, via de kennen net hier dat ik zo net weet hoe de kantoors oplossen maat. Nou, geen probleem hier. Breng hem hier maar over de vlier. Kreunter, maar de hand in het hier. Oh, gelukkig, best een skat. Nou, we komen eraan. En, even letter, Goeie Omke, hou jou ik boterskwoot? vreeg het Eppie. Nou, nee. Nee, eigenlijk net nee. Zaait Omke. En hij denkt, Oh, hopelijk gaat er gauw weer voort. na een goed oren zeurt het neefke. Omke, ik verveel me zo. Olle schrikt en zaait, Wat was dan dwan? Ik wil zo graag naar Boetenta. Nee, boeten? Ja, een voor je of zo. Ah, toe, Omke. en voordat Omke het goed en wol in de gaten had, stiet zijn neefke al boeten. Ja, een voor je. Leuk. Pas nou maar op. Al die ein. Net zo dichtbij. Een lilke aanspot samen op en hij vlucht Omke achterna. Oeh, help! Help! Bootje varen op een marm. Skip, ahoy! Ropt Omke snoor. En Eppie laken om zijn Omke als er voortspeelt uit de bollen. Oh, nee! Oh, nee! Daar leidt Omke. Samen naast de boot. Die Omke. Ole is saviert en wurg. Maar Eppie wil nog net naar huis. Nee, Hij roekt een zwierte popcornlucht. merken. Dat is wat voor u. Oh, nee! Wat een leven en een jochjes. Eppie draaft naar Omke toe. Een achtbaan. Omke, dat is mooi. Kom, een wat de kaartjes aan. Tel je jem. Ja, 2 kaartjes graag. 2 kaartjes. Ja. Naast het spookhuis stiet de achtbaan. Maar een scherpe slingerbocht. Omke wordt zo wit als kriet. Als er naar de hechte zocht. Kom maar, Omke. Stap maar in. Ja, goed. Wist zeker dat dit veilig is? Joehoe!
liet de tranen rennen. Eppie had met hem te dwaan. Die matske Omke. Zo benauwd. Hij wil hem het liefst een kroepje jagen. Ik viel mij oors. Zei Omke Oele. Ja. Mijn banges is voorbij. Omke glimket naar zijn neefke. Ja. En dat komt alle keer terug die. Zo'n keer gingen ze in de achtbaan. Dat is zo mooi als wat. Maar Omke had niet in de gaten dat zijn neefke spuien had. Omke, zullen we naar huis? Ik ben hartstikke wurig. Omke neemt Eppie op haar schouders. Ze stappen door de bosk waarom. Jou die thuis maar even, Del. Want die memmy haast weer komt. Het wie een machtig mooie dij. Hè, Omke? Bij de einen en het boordje en de dij. Nee. En daar sliept er al. Na een skoftje stapt Mem de kamer in. Oh, lijkt me mansje nou te kussen. Mem rent zuntjes naar de stoel. Eppie had hem vast verveeld. Het is hier echt zo'n saaie boel. Stare gewoon werd Eppie wekker van de stem van zijn Mem. Komst weer eens bij mij te watchen, Eppie? Eppie knikt. Komt Omke dan ik bij us te watchen? Ja, graag, jongen. Graag. Dat toch wel. Zaait Omke. Dan zwaait Oele neefke uit. Hè? En hij is deer gewoon met thuis. Woppen aan de trap zit Oele. Waarom lag het er toch zo? Op een kussen uit de stoel roetst de Sally onder een ta. Toen het verhaaltje uit. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.